Friesland, provincie van het Waard, van Graiden, Wetter, Bosk, van Scootsezielen en Keertsen, van dynamiek, van rijst en van actie. Een provincie om grutsk op te wijzen. De FNP is dé partij van Friesland. Voor dat land en voor de mensen die er wonen. De Frieske Nationale Partij is op 16 december 1961 oprichte door Piet Kramer en Volkert Binnenma. Het was in 1961 leuk in die stien man dat ik dus een oproep dienen heb om een Frieske Nationale Partij op te richten. Ik vond dat belangrijk genoeg. Ja, ik denk, als je nooit erover denkt, hoe zit dat precies? Ja, ik ging in feite over de gelijkwaardige behandeling van mensen. In 1966 docht de FNP voor het eerst mee aan de provinciale en de gemeenteraadsverkiezingen. Jan B. Singelsma komt dan in provinciale steden en ik in 5 gemeenten helpt de FNP een zit. De FNP groeit na 1966 uit tot een wichtige en stabiele partij van Friesland en is vertegenwoordigd in de meeste Friese gemeenten en in provinciale steden. Maar ook in de Eerste Kamer en in Europa. Waar de FNP voor staat, is Verslaan in zo'n kernwerden. De FNP is dé partij van Friesland. We maaien grutskwijs op uw provincie en op de mensen die er wonen. Jong, oud, Friesk of net. De FNP is er voor de gewone man en wil politiek van onderen op bedrijven. Democratie betekent dat de macht over de oorheid bij de burgers leidt. Mensen moeten zo vol mogelijk behelpen worden in het openbaar bestuur. Kwart zijn, het voordeel is op zo leeg mogelijk niveau. Voor de FNP betekent democratie ook federalisme. Mensen en lokale meerschappen moeten het voeg en de middels krijgen om de eigen levensruimte zo vol mogelijk zelf stal te gaan. We gaan uit van de eigen kracht. Dat betekent minder regeltjes en meer eigen voeg en geld voor begelijks het onderwijs en de zorg. Wat we zelfs dwaan kennen, doen we graag zelfs. Dat betekent net dat de FNP uit is op een superprovincie of op een noordelijk landsdeel. Correct net. We zien duidelijk de gearwerking met Den Haag en Brussel en willen Friesland als een volwaardige politieke deelnemer meepraten laten over beleid en besluitvorming. Daarom had de FNP in Den Haag een zit in de Eerste Kamer als lid van de OSF. En doen we in Europa mee als lid van de EVA. In de speerpunten en kernwoorden van de FNP laat besletten dat wij als Friesen een soort hebben om grutsk op te wijzen en dat we ambitie tonen naar de toekomst. We zetten ons in om van Friesland en de meesten die er wonen het beste na te strepen. Dat doen we ook voor de Friese taal en de cultuur. Taal en cultuur dragen tegen bij aan de identiteit en daarmee aan het welwezen van mensen. De FNP wil de Friese identiteit versterken en staat daarom nooit voor de Friese taal en cultuur. De FNP maakt het hem sterk voor een Friesland dat ik andere talen en culturen respecteren, praktiseren en waarderen worden, like als het beelds en het stellingwerfs. We maaien grutsk wijzen op de taal die we van huis uit meekrijgen. Goed basisonderwijs is tegenwichtig voor de ontwikkeling van taal en cultuur van ons baan. De FNP staat voor drietalig onderwijs op de basisscholen. Hollands, Fries en Engels. Ik pleit de FNP voor een Friese universiteit. Er moet meer ruimte wezen voor de Friese jongerein om hem te ontwikkelen. En de FNP wil deze wichtige groep die mogelijkheden bieden. De Friese cultuur is uniek. Scootsezielen, keertsen, vieljeppen, reetrieden. Maar ook Fries toneel en Friese lieden, boeken en cirkeltjenesten. De cultuur is een wichtig deel van de meerschap. De FNP wil nooit staan voor het rijke verenigingsleven in ons dorpen, voor de koren en korpsen, de dorpshuizen en de sportverenings. De FNP is een meerschapspartij.
Voor het behoud van de solidariteit met begrip en respect van weerskanten tussen arm en rijk, jong en oud, jong en ziek versterken worden, zodat nimmer aan de kant komt te staan. We gaan uit van onze eigen dynamiek in de landbouw, de industrie, de skipvaart, de dienstverlening en de recreatie. Van het beeld en de eilanden ont Zuidoost-Friesland. Van de Frieske Marren en Ljout ont het Lauwersmaargebied, de Wadden en de Gasterlandse bosken en kliffen. We wonen in een broeiende provincie, maar een groot verschaat aan mogelijkheden voor innovatie en ontjouwing. Dicht bij huis en in de internationale wereld van Jotedij. Daar zet de FNP hem graag voor in. Friesland is mooi. De FNP wil daarom een Friesland zonder wiemoen en meer inzetten op orenvormen van duurzame energie. Net nog meer nieuwe wegen, maar betere faciliteiten voor fietsers. Om boeren voor het platteland te behouden, kan agrarisch natuurbeheer een goede aanzet leveren. De FNP wil green en economie met elkaar verbinden en een ontwikkeling van Friesland naar aard en schaal maar behoud van uw karakteristieke landschap. Friesland is mooi. De FNP wil dat graag zo horen.